zijn 4 dingen die je kan doen tegen zadelpijn. En de eerste, ik heb ze allemaal, zalfjes. Kontzalf. Heerlijk. Ja, wat doet het? Wat heb je eraan? Nou, het is echt een symptoombestrijding. Het kan zeker helpen op langere tochten, hè, dat je het wat langer uithoudt op je zadel. Als je een langere tocht hebt, ga je wat zweten in je zeem. Met zalfjes voorkom je eigenlijk het schuren op je zadel en het is ook een soort symptoombestrijding. Dus kan helpen. Kan helpen. Ja goed John, ik heb alle zalfjes ter wereld geprobeerd. Ik heb ook bijna elk zadel ter wereld geprobeerd. Wat kun je nog verhelpen met de verschillende zadels? Want er zit echt heel veel verschil tussen het een en het andere zadel. Absoluut. Vormen van zadels, breedte van zadels. Uiteindelijk heeft de vorm te maken met in welke positie je gaat zitten. Hè. Ben je flexibel genoeg, zit je ver voorover, wil je de wedstrijd winnen, dan is het vereist wel een iets ander zadel als dat je lekker op zondagmiddag 60 kilometer gaat toeren met de handjes op het stuur. Ja. Dus daar zit zeker een verschil tussen. En breedte is heel belangrijk, hè. Afhankelijk van hoe ver jouw zitbordjes uit elkaar staan. Bepaal je eigenlijk de breedte van het zadel wat je gaat. Ja, dus afhankelijk van de pijn eigenlijk heb je verschillende soorten zadels die een soort van oplossing bieden. Ja. Dus bijvoorbeeld, dit is vooral voor je doofgevoel. Allereerst is het ook zo dat je door de juiste breedte te kiezen op het zadel ontlast je eigenlijk al de hele voorkant. Val je met je zitbordjes over het zadel heen, ja, dan denken mensen vaak dat een gat in het zadel de oplossing is. Maar al zit je niet goed achterop op je zadel, dan blijf je hier aan de voorkant druk houden. Dan zal het altijd een probleem blijven. Dus dan gaat het meer om de breedte van je zadel? Dat is eigenlijk denk ik het allerbelangrijkste. De juiste breedte en dan ga je kijken naar de juiste vorm afhankelijk van de positie waar je in zit. Wat voor jou het juiste zadel is, dat is helaas voor iedereen persoonlijk. Maar daar kom je het beste achter door een goede bikefit te laten doen. Ja John, zeempjes. Ik zit hier meer op dan op het bankstel, waar ik thuis heb staan. Er zit heel veel verschil ook tussen de zeempjes die iemand kan gebruiken. Zeker. Wat zou jij aanraden qua zeempjes? Dat is een hele moeilijke vraag. Ook met zeemen heb je echt heel veel verschillen in zitten. Ja. De vorm van de zeem, ook hoe het broekje gesneden is, maakt uit hoe de zeem uiteindelijk om je kont heen zit, om het maar zo te zeggen. De broekmaat is erg belangrijk. Dus en uiteraard de kwaliteit van de zeem bepaalt zeker een mate van comfort. Voor iedereen weer een beetje persoonlijk. Ik kan niet aanwijzen dat je zegt, nou die broek is voor iedereen geschikt. Hangt af van hoe je lichaamsvorm is en wat voor problemen je hebt op het zadel. Ja. Is een dikke zeem altijd beter dan een dunne zeem? Nee, dat denken mensen heel vaak. Dat dacht ik altijd. Ik wou gewoon zo groot mogelijk kussen. Hielp helemaal niks. Maar dat komt vaak omdat je de combinatie met het zadel, wat misschien niet juist is voor je, gaan mensen dat dan proberen op te lossen met een dikke zeem. Zoals vroeger zag je ook wel dat mensen op een stadsfiets lekker van die hoesjes met gel kussentjes eroverheen gingen doen. Nou, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde idee. Dat is eigenlijk de eerste oplossing die je zelf aangrijpt, maar vaak is de dikte van de zeem zeker niet meer comfortabel. Dus het kan wel iets helpen en het iets ontlasten, maar een zeem moet zeker niet dik te zijn om goed te zijn. En een zeem of een biefstuk? Een zeem of een biefstuk? Ik zou kiezen lekker een zeem. Je wilt zo'n leren lapje die je vroeger had. Ja, dat wordt eigenlijk niet meer verkocht. Het zijn tegenwoordig allemaal dit soort zeemen in je broek. En daar zit kwaliteitsverschil in. Laat je goed adviseren in de winkel. Laat goed kijken of je broekje goed bij je past en goed gesneden is. En dan moet het goed komen. Laatste optie. Een goede bikefit. Eigenlijk... Wij hebben het al gedaan. We hebben het al gedaan. Ja. Je hebt zoveel oplossingen, maar eigenlijk is de samenloop van de oplossing is je bikefit. Dus de samensmelting van je broekje, de houding op de fiets en je zadel. Absoluut. Ja, heb je wel het goede broekje, maar niet het juiste zadel, zul je nog niet lekker zitten. Andersom is ook een probleem. Dus eigenlijk, als je alle combinaties bij elkaar juist afstelt en de goede onderdelen pakt, ja, dan zul je merken dat je comfortabel op je fiets kunt zitten. Enkele uitzonderlijke dagen laten. Ja. Zoals mij. Ja. Kan janken.